vragen of ze een beetje naar voren willen komen. Want ja, verbieden niet. En die prinses, ik weet niet of er misschien nog een prinses is. Roep bij ons op de bühne. Ja, kom maar. Dan heb ik gezien hoe goed je kunt zingen en springen, dus kom maar erbij. Ja, want hier zit eigenlijk het voorbeeld van de rest van Limburg. Kom naar de bühne. Er zijn nog meer vrouwen hier, kom ervoor. Dan gaan we samen laten zien aan Limburg en zwijgen ze wie de vrouwelijke power met de vastelavond is. Dames en heren, dit worden... Sorry Melanie! Oh, we kunnen het goed maken. Melanie en Claire uit Elze en Donder. Want dat is ook al fout. Niet Put en Donder. Dat is waar eenmaal. Elze en Donder. Claire en Melanie. Melanie.